Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben weer veel nieuws voor u. En het belangrijkste nieuws gaat over de chauffeurs van ABC Busbedrijf. Die wachten op hun salaris. En dat heeft volgens de Extra, zo meldt de krant vandaag, te maken met het feit dat de begrotingsbehandeling in plaats van eind vorig jaar pas dit jaar wordt behandeld. Daar is men nu mee bezig afgelopen week. Maar vanwege die late begrotingsbehandeling was er niet op tijd geld voor de salarissen van ABC Busbedrijf. Nou, vakbond UGTK Cadmu die heeft al laten weten dat ze er alles aan zullen doen dat de werknemers, de buschauffeurs en alle andere werknemers vandaag betaald zullen worden. En ze zullen daar hard voor strijden. 15 miljoen meer voor CMC. Ook dat is nieuws dat uit het parlementaire begrotingsbehandeling naar voren kwam. Gisteren werd bekend door de minister van Gezondheid, Javier Silvania, dat de zorgbudgetten, dat is een probleem waar het CMC al vaker bij de overheid aan de mouw heeft getrokken, dat daar een oplossing voor is gevonden. Silvania gaf aan dat er recent al 4 miljoen is overgemaakt naar het ziekenhuis in verband met de transitiekosten van 2018 en 2019. En dan werd gisteren ook bekend dat er in de komende 3 maanden nog eens 15 miljoen naar het CMC zal gaan. Dat is voor geld voor de periode na 2020. Volgens Silvania is het akkoord bereikt in samenspraak met de directie van het ziekenhuis. Coöperatie moet Campo leiden. Nieuws over Campo Alegre, dat is natuurlijk vorig jaar door de overheid aangeschaft voor meer dan 8 miljoen gulden. Deze week werd bekend dat de commissie die de overheid moet adviseren over de toekomst van Campo daar nog meer tijd voor nodig heeft. Maar volgens Marlen Regales, onder meer oud-woordvoerder van Campo, zou het een goed idee zijn als een coöperatie ontstaat waarbij de burgers van Curaçao samenwerken om Campo te leiden. Dat zei hij gisteren. Hij zei het onder meer op de radio en ook in een persconferentie. Volgens hem is het belangrijk dat er een schoon en veilig bordeel, zowel voor de Curaçaoënaars als voor toeristen, weer bestaat. En dat is het doel van die coöperatie, waarbij Curaçaoënaars ook nog leren samen te werken. Allemaal goed voor het eiland dus, aldus Regales. Benzine wordt weer duurder. Elke keer aan het eind van de maand horen we weer wat de prijzen van benzine, diesel, water en elektriciteit zullen zijn. Voor degenen die benzine gewoon in de auto hebben, die betalen vanaf het eind van de maand een dubbeltje meer per liter, van 1,95 naar 2,05 gulden. Diesel daalt heel erg licht, ongeveer een cent. En verder heeft het bureau Telecommunicatie en Post bekendgemaakt dat de prijs van water licht stijgt en die van elektriciteit licht daalt. Behandeling zaak Themis opnieuw uitgesteld. De zaak gaat over 3 personen. Nu is het even toegespitst op 3 personen die banden zouden hebben met de No Limit Soldiers. De zaak is al vaker uitgesteld, onder meer vanwege ziekte van een van de advocaten. En gisteren is ook bepaald dat de zaak nu verder pas in oktober behandeld zal worden. De 3 personen, Quant, Picciolo en Losiabar, zitten niet vast, maar ze worden beschuldigd van het witwassen van geld via huizen en terreinen, van wapenbezit en lidmaatschap van een criminele organisatie. Aanstaande maandag zullen er getuigen worden gehoord in deze zaak. Dat is op verzoek van een van de advocaten. En de officier van justitie, zo staat vandaag te lezen in de Extra, zei dat zeer welkom was. Want in het algemeen bij zaken rond de No Limit Soldiers praat niemand. Iedereen beroept zich op zijn zwijgrecht. Dan gaan we naar voetbal. Gunstige loting voor Curaçao. Dat werd gisteravond bekend. Het nationale voetbalteam van Curaçao zit in een relatief eenvoudige pool voor de WK-kwalificatiewedstrijden. Ze zitten namelijk in de pool met Haiti, St. Lucia, Barbados en Aruba. Haiti is nummer 89 op de lijst, Curaçao 90, dat is ongeveer gelijk. Maar St. Lucia, Barbados en Aruba staan veel lager op de FIFA-lijst. En dat moet ertoe leiden dat Curaçao in deze voorrondes voor het WK in 2026 hoog zou kunnen eindigen. Zo meldt de Extra vandaag. Het gaat natuurlijk om wedstrijden die onder leiding staan van Dick Advocaat. Er zijn ook nog wedstrijden in het kader van de CONCACAF. Maar in juni beginnen dus de kwalificatiewedstrijden voor het WK 2026. Die, zoals u weet, worden gehouden in Amerika, Canada en Mexico.
Vicentini helpt Curaçao. Dat gaat over de voormalige bondscoach van Curaçao, Remco Vicentini. Hij is zeer tegen zijn zin enige tijd geleden de deur gewezen. Hij is niet langer bondscoach van Curaçao. Maar hij helpt met zijn Fundación Remco Vicentini nog steeds de jongeren van Curaçao. En gisteren werden er heel veel donaties uitgereikt in het Centro di Barrio in Coraspect, Collegio Netji Pieters in Buena Vista en in het Sint-Antonius College in Santa Maria. Er werd kleding, schoenen, school- en sportspullen uitgereikt. En daarmee blijft Vicentini natuurlijk goed werk verrichten voor Curaçao. Oké, dit was het belangrijkste nieuws. Even een break en dan zijn we terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Curaçao, HES 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente cor e forma. We beginnen op Bonaire, want bekend is geworden dat de Nederlandse minister Marielle Paul Bonaire, Saba en Statia binnenkort bezoekt. Dat zal gebeuren tussen 30 januari en 2 februari. Zij is minister van primair en voortgezet onderwijs. Ze zal op Bonaire, waar ze haar bezoek afsluit, onder meer het Collegio Emmy Schermer bezoeken, de scholengemeenschap Bonaire, de Pedicaan, Collegio San Bernardo, het onderwijsplatform en de kinderopvang Crash Bon Cuido. Ook op Sint Eustatius en Saba zal ze verschillende scholen bezoeken en op Sint Eustatius zal ze ook de derde onderwijsagenda van Sint Eustatius ondertekenen. En daarin wordt aangegeven hoe scholen, het Expertise Center Education Care, het Openbaar Lichaam Sint Eustatius en het ministerie van Onderwijs samen kunnen werken. We blijven nog even op Bonaire, want daar vond gisteren een lezing plaats van professor Arjen van Rijn. En die lezing werd druk bezocht. Hij was ook te volgen op sociale media. En volgens Arjen van Rijn is het belangrijk dat Bonaire gaat strijden voor het zelfbeschikkingsrecht. Met dit recht zou het eiland zelf keuzes kunnen en mogen maken. Lezing van hoogleraar Van Rijn werd zoals gezegd met veel belangstelling gevolgd. De publieke tribune was volledig gevuld en in de raadzaal waren aanwezig een panel met 3 leden. Hoogleraar Van Rijn gaf een lezing over de geschiedenis van de BES-eilanden en keek naar de toekomst. Hij is tevens adviseur van de Eilandsraad en liet weten dat Bonaire goed moet nadenken over dat zogenoemde zelfbeschikkingsrecht, want laat je niet overrompelen door centrale regels uit Nederland. Denk na over wat je zelf kunt beschikken en bepalen. Aldus hoogleraar Van Rijn. Dan gaan we internationaal naar Peru. Daar is een opmerkelijke situatie aan de gang, waarbij de politie moest ingrijpen om demonstranten tegen te houden in de buurt van Machu Picchu. Deze wereldberoemde toeristische attractie, daar is al vaker commotie over en het gaat allemaal over geld en wie eraan verdient dat de toeristen daar naartoe gaan. Bij de iconische Machu Picchu-site werd de politie geconfronteerd met demonstranten die boos waren voor het privatiseren van de verkoop van de tickets van de trein die toeristen daar naartoe brengt. Er was een onbepaalde staking en daarop sloten touroperators en bewoners en winkels aan. Ze blokkeerden de rails van de toeristische trein, waardoor de mensen aan boord met regenjassen aan moesten trekken en de overgebleven 3 kilometer naar Machu Picchu moesten lopen. Het volk is het niet eens met de privatisering
van dit iconische wereldwonder. Het is een van de wereldwonders. En ze zeggen ook dat het ticketingbedrijf illegaal is gecontracteerd. Dat liep zo uit de hand dat de politie moest ingrijpen, terwijl in het begin de demonstratie nog relatief rustig verliep met trommels en gezang. Dit was Extra Journaal. Ik hoop u maandag weer te zien. Ik ben blij dat u gekeken heeft en ik wens u een heel prettig weekend. Het allerbeste, tot ziens. Dag.